Theo de Bruin van de Westereen zit zijn hele leven al in de doden. Via de groepsapp van de plaatselijke vereniging wie hij samen op de hichte van de stellerij in Steggerda. Hij had het zelfs gelukkig net meemaken, maar zucht wel dat het hield iets vaker voorkomt. De laatste jaren zucht het wel vaker, in Nederland en België vooral. Hè. Daar zitten toch van oudsher de goede doden, de goede pasdoden. Ja, en dan zie je de mensen die waarschijnlijk in opdracht komen die bij gerenommeerde hakkendel om die doden te stellen. De Bruin had zelfs echt tientallen doden. Hij moet er net om denken dat daar wat mij gebeurt. Het is wrang, want de dieven kunnen eigenlijk net een soort met de vogels beginnen. Verhandelen is op de openbare markt is net onorde, omdat die doden al jaar een uniek ringnummer hebben. Dus die doden, die zullen, ja, ze weten het, maar die zullen alle waarschijnlijkheid die in opdracht stellen worden. En die zullen voor een schijntje verkocht worden van wat ze op een markt worden binnen. Maatregels treffen in de dieven is net eenvoudig. Met camera's of een hoen had het voor de meesten wel op. Ja, ik zoek net weten wat zoals. Ja, dat binnen het alarmsysteem natuurlijk had een doorriepen gehad en ik weet dat gewoon die hek ha. Ja, dat is eigenlijk het enige. Dat was door een kist.